belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Er lijkt onenigheid in de regeringspartij MFK. Minister van Volksgezondheid Dorothy Pieters-Janga heeft onlangs laten weten aan de vereffenaars van SBZV dat ze niet verder moeten gaan met het terugproberen te krijgen van miljoenen die achterover zijn gedrukt door eerdere directeuren. De partij MFK heeft gisteren echter in een persbericht laten weten dat ze het niet eens zijn met de beslissing om een lopende zaak te stoppen. De MFK vindt dat er gewoon doorgegaan moet worden om te kijken of het geld teruggehaald kan worden. Intussen wordt in het parlement van Curaçao schande gesproken over de situatie. Giselle McWilliam, parlementariër voor de partij MAN, vindt het onacceptabel dat de minister een brief heeft geschreven om een lopend onderzoek stop te zetten. Annemaria Pauletta van de PAR wil dat de minister naar het parlement komt om tekst en uitleg te geven. Volgens haar is de indruk ontstaan dat de minister mensen het hand boven het hoofd wil houden. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos sempre de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço of patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visitar cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra seu centro de cliente horta clapa servibo na momento que você comini abo. Het Openbaar Ministerie op Curaçao gaat Robbie dos Santos niet vervolgen voor betrokkenheid bij de moord op Helmin Wiels. Dat heeft het Openbaar Ministerie gisteren bekendgemaakt. Dos Santos was enige tijd verdachte. In dat kader zijn er huiszoekingen verricht en zat hij in 2019 enkele weken vast. Nu laat het OM weten dat ze niet doorgaan met vervolging, omdat er geen wettig en overtuigend bewijs is van betrokkenheid bij de moord door de eigenaar van Robbie's Loterie. De rechter op Curaçao heeft gisteren 6 politieagenten veroordeeld. Het betreft de zogenaamde zaak Oudpost. Het gaat om straffen van 3 jaar onvoorwaardelijk tot 1 jaar voorwaardelijk. De rechter vindt het wettig en overtuigend bewezen dat de agenten in september 2020 in 5 woningen hebben ingebroken. Daar hebben ze geld, drugs en andere goederen meegenomen. De overheid moet ruim 538.000 gulden aan vuurwerkimporteur Alivio BV betalen. Dat heeft de rechter op 22 november bepaald als vergoeding voor de schade door de diefstal van vuurwerk uit de container in het Kruithuis. Volgens de rechter heeft de overheid niet voldoende gedaan om ervoor te zorgen dat er niks gestolen kon worden uit de containers en daarom moeten ze meer dan 500.000 gulden betalen. Afgelopen zondag werd op Curaçao ingebroken bij een kliniek in de Kaya-kazerne. Daarbij werd een kluis gestolen. Hiervoor zijn inmiddels 2 mannen opgepakt. Een 26-jarige man werd aangehouden op zijn werk en een 33-jarige man werd opgepakt met de initialen PP. Hij is bekend als rapper op Curaçao.
Volgens onderzoek van de politie zou de rapper de auto van zijn ouders hebben gebruikt om de diefstal uit te voeren. Eerder werd ervan uitgegaan dat die auto was gestolen. Gisteren werd op Curaçao stilgestaan bij de 55e sterfdag van Dr. Moises Frumencio da Costa Gomes, beter bekend als Doctor. Hij wordt beschouwd als grondlegger van het statuut, pleiter voor het vrouwenkiesrecht en een van de grootste politici die Curaçao ooit heeft gekend. Verschillende politici hebben gisteren laten weten dat de invloed van Doctor nog steeds groot is op Curaçao. Hij is onder meer de naamgever van onze nationale universiteit. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.